Ja, hoi met Kira. Ik sta hier met autopaging bezig. Ik kom eigenlijk niet helemaal verder. Wat voor een auto ik heb? Ja, een kleine blauwe heb ik. Shit op, ik moet plassen! Ja, zet ik hier achter dat velk en dat komt gewoon goed. Dat is fijn. Die kun je toch niet gaan zitten, zin al, die wanjelaars mee. Welke wanjeleer? Wil je het toch nemen? En ik draai me gewoon om. De loesters nog altijd naar de poolsparty op LRM Radio. Die ideale start van het weekend aan de Maaskeind. En ik heb zojuist het bericht gekregen dat de Google Street View wagen rondrit in Peeg. Komt ze tegen Zwijden even bij wet. Komt ze nog ergens op Google. Wou dat niet de Google Street View wagen? Dat meent ze niet.